zijn. Dus daar moeten we het aan doen. Ik weet niet hoe lang jij nog bezig bent. Ik heb enkele slides om de highlights te geven van de versie 6. Ja. Versie 6 en dan denk ik dat is goed, want dan gaan we over de pauze. Ja, dat is oké. Dus duidelijk met de versie 6 zijn we eigenlijk een volledige business suite geworden. Meer dan enkel de klassieke ERP-modules zoals HR, Finance, stokbeheer en productie. Dus belangrijk, de dependencies tussen de modules, want nu kan je als je download doet van de software enkel de modules aanvinken die je wenst. Je hoeft niet meer, zoals dat vorig jaar het geval was, een volledige pakket gaan downloaden. Dus effectief bij klanten, heel veel klanten die de sales module installeren zonder de manufacturing module. Dat gebeurt heel regelmatig. Ook de interface, de versie 6 is naar gebruiksvriendelijkheid een enorme stap vooruit gerealiseerd naar het applicatiecentrisch zijn van de applicatie. Dus zoals eigenlijk we hebben gezien daar straks. Dus de webinterface is helemaal getekend geweest, application-centric interface, een per applicatie menustructuur die eigenlijk enorm vereenvoudigd is ten opzichte van de versie 5, shortcuts en navigatie die contextueel is, als je vanuit een bepaalde behoefte naar informatie krijg je heel wat gegevens aangereikt. De configuration wizards zijn ook heel flexibel, dus opnieuw het modulaire komt daar naar voren. En ook gesimplifieerde lijsten zoals we dat straks gezien hebben. Dus application-centric interface, dat zijn die grote onderverdelingen naar applicatie toe, waarin dat je de verschillende applicaties kan gaan bekijken en opstarten en gebruiken. Per applicatiemenu, dus binnen project management heb je een aantal hoofdfunctionaliteiten en dat opent zich op in een rol voor elke applicatie. Contextual shortcuts, een voorbeeld van informatie waar eigenlijk vanuit verschillende entiteiten binnen het model eigenlijk alle gegevens worden samengebracht om beter bepaalde inzichten te krijgen. Dat kan je vanuit sales, vanuit finance, dat kan je vanuit verschillende invalshoeken hebben. Configuration wizard, dus hier zeg je van oké, goed, ik ga de modules installeren, ik heb enkel CRM nodig, project management, sales management en dat is het. Als je later, een maand later of een jaar later een ander module erbij te nemen, kan je perfect toevoegen door dat menu toe in het module te selecteren. Simplified lists. Denk ik, legt zichzelf wel uit in de interface. De menustructuur is per module opnieuw zijn eigenlijk vereenvoudigd geweest ten opzichte van de versie 5 om het echt heel intuïtief te maken voor de eindgebruiker. We hebben dus mensen binnen OpenERP die enkel de user-friendliness, de gebruiksvriendelijkheid van de interface bekijken. Dus los nog van de applicatie zelf, die echt, het zijn mensen ook met een background van psychologie, dus eigenlijk misschien niet direct een IT-background, maar de echte applicaties gaan screenen vanuit de web, vanuit de interface invalshoek. Gestructureerde interface, je hebt altijd een aantal taken, new, save, delete, dan een aantal filters, velden waarin je effectief kan gaan selecteren op de verschillende records van de applicatie, zoals we laten zien straks, waar dat je de zaken kan gaan groeperen naar wens. Dus hier heb je eigenlijk binnen de module task, taken, de project roll-up, grouping geselecteerd en dan kan je natuurlijk per project de zaken gaan bij totaliseren. Search view context, dus wanneer je een veld hebt, altijd het systeem reikt je eigenlijk de mogelijkheden aan van de zaken die in het systeem al gekend zijn. Dat is natuurlijk altijd wel makkelijker als je iets moet eigenlijk een filter moet gaan toepassen. Custom filters, even zeer kan je die vooraf bepalen en dan nadien gebruiken. Diagram view. Heel interessant, omdat in dit geval is dat een big list dat naar in voorbereiding van productie voor één bepaalde specifieke pickinglist geeft eigenlijk het diagram view de status weer waar eigenlijk in de workflow
voor die picking list eigenlijk men zit. Hier zit men op niveau van ready, klaar om in productie te gaan. Dus ik denk dat dat voor mensen die eigenlijk weinig IT-kennis hebben, die hoogstens meegewerkt hebben aan de analyse van de noden, dat deze voorstelling eigenlijk voor iedereen in zijn job toch wel heel mooi belichten waar een concreet order of een picking list zich situeert. Security rules, ja, ik denk dat daar ook op het vlak security een heel belangrijk gegeven is, dat heel gebruiksvriendelijk. Meestal is dat een echt heel probleem in het administreren van de security. Ik kan je nogal spaghetti situaties komen, zeker als die bepaalde persoon net ziek is, dat iemand anders zich daar moet inwijden, dan kan het soms wel eens problematisch bijdragen. That's it. Ja, en wat we dus als laatste zagen, er zijn dus twee vormen van gebruik. Enerzijds is de webclient, dit is de GTK-client. Dus die hebben wij dus een stukje op je desktop hebt, waarbij de schermafhandeling op de desktop plaatsvindt en je een verbinding kan maken met een OpenDMP-server die ergens anders staat. Dus ook volledig veilig gebruik met encryptie daartussen. Dus er zijn meerdere mogelijkheden waarop je kan gebruiken. Maar dat is even het verschil in layout die je zag, want in het begin dus echt met het rode en het grijze, waarbij je in de rode bovenin alle highlights hebt, dus heb je echte modules. En aan de linkerkant heb je een navigatie, pane als het ware, waarbij je heel snel naar bepaalde functionaliteiten toe kan klikken. En de GTK-client die werkt veel meer met tapjes, waarbij je zegt van oké, ik open bijvoorbeeld relaties, dan krijg je een tapje relaties. Het is ook een beetje afhankelijk van wat je doet, welke client het beste vindt werken. En wat wij vaak zien is dat zeker als je naar accounting toe gaat, dan is die GTK-client heel makkelijk. Dan kan je meerdere schermen open laten staan, dan kan je heel snel switchen. Terwijl bijvoorbeeld voor sales is webclient is meer dan voldoende, dan heb je gewoon een aantal schermen waar je op zit. En het is ideaal is dat het even moet zitten. Dus, maar niks, bedankt. Nogmaals, live demo's, alsjeblieft laat het weten. We komen graag specifiek voor jullie laten zien hoe bepaalde modules werken en die voor jullie relevant zijn. Dus bij deze.